plan al. Eruit! Jerpels, het goud van de Ierde. Dat moet eruit opdold worden. Jerpels, ierappels, eepels, appels. Hoe zit ik maar nemen worsten? Het moet eruit. Ja, ze zitten hier met duizenden. He, zitten ze hier verstoppen in een modder. En ja, ze moeten er vanzelfs alle keer uithalen worden, hè, die eepels. Nou, zo, en dat toch die boer daar, met die hele grote machine. Die grote machine, dat heet een rooimachine. En met die rooimachine helpt er dus alles brjotsk uit de groenwijn. Maar hiepel en al. En wacht even, ik kom even wat dichterbij. Ja, ja, zo, ja. En over op mij. Ja. Die machine daar, hè? Die helpt dus die hier appels met modder en alles, maar station helpen die eepels eruit. Nou, en dan komen die hierappels, die komen dus op een machine, op een boom, en dan hebben ze 7. En daarna komen ze in een bak. Nou ja, en dan, ja, dan ben ze klaar om te eten, zeg maar zeggen. En er zit een mevrouw bovenop daar, zo die vrouw, en die helpt dan alle stien er tussen bij. Dat je net dus stien maar hier kon eten, zeg maar zeggen. Ik ben hier bij Douwe dokter, fruitkweker, en zij zitten nou in de drokste tijd van het hier, want al het fruit dat in de oranje man onder bjem groeien kan had, dat moet nou in een paar weken tijd plukt worden. En dat moet ik nou gebeuren, want anders is het te koud. En dan bejet het, dan verkomt het. En dat alles dat gebeurt gewoon met een lederke en met de haan. Er komt geen machine aan te pas. Nou ja, dat trek ik er dan. En nou. Komen ze alle keer in deze bak te laden. Nou, en dan is de kleren op, denk ik maar zeggen. Ja, zo, dit ben ze. Gadver. Maar ze wil eerst even sieren verzeld, hè? Anders ben je echt net niet. Net aan. Mag ik je helpen? Nou, ken dat maar niet? Ja, ik ben er. En Douwe, ja? Ik ga het langer als koken. Dat is een offelijk. Tik hem hollen. Dit is een mooi baas BM, Douwe. Ja, dit is een BM van 60 jaar oud. Deze wie economisch afskreun. Dat vinden wij zonde, dus we rooien ze op. We rooien dit, deze hebben we toevallig uit het zuiden oprooid. 60 jaar oud, 2 hele ton en hij is karwei meer te krijgen. Maar hij krijgt mooi nijleven weer. Hoe krijg je nou die parren eruit? Om te beginnen heel voorzichtig. Heel voorzichtig. En dan pakken we ze gewoon zo op. Dan tillen we hem omheen. Ze binnen wat aan de beteerde kant en dan hebben ze uit de BM. Zul je wel? Dat doet echt mij zorg, hè? Uiteraard. Het moet heel lang bewaren worden. Deze komen tot juli, augustus stakken hier in de koelcel. De omgevingstemperatuur is nu 20 graden ongeveer. Ze wordt direct weer omkomen op 1 graad en dan heel langzaam tot min 1. En dan kunnen we ze bewaren tot takken in juli. Nou, dan ben ik braaf, hè. Als ik jou naar die zin denk, wat is het? Nou, hij shut eens even. Nee, hij is net zo spraakzaam. Douwe, dan lezen hier ik al je parren op een groen. Ja, dat klopt. Dat zijn paren die hebben de vooral al uittennen. Wij plukken alleen nog eerste kwaliteit paren. Dus dat betekent dat we alles wat lichter is als de gemiddelde partij en met het omgekeerd, tinnen we eruit, smitten we op een groen. Topkwaliteit. Topkwaliteit.
18 euro. 18 euro. Dan zit ik al onder 200. Is dat jongen dit? Aardig vrouwtje. Jongens, jongens, help. Oh, ja, doe maar. Ja, dank u wel. Meer. Jo. Oh, ja. Zo, dit hebben we. Abi, koffie. Alle kikkers in de moorden. Hé, ho. Wat is hier? Wat roept het eigenlijk? Oh, heerlijk. Super. Hé, hey, Appie, jongen, wat heeft u een heerlijke aftershave op. Hé jongen, dat is mijn meeste onweest. Sterp door, joh. Wat is dat? Een ballenbakmachine. Een wat? Oh, de bakmachine, wat leuk. Ja, en vooral hier lekker. Bak je koffie. Wat zal dit? Ik een bakje koffie hier van de baan. Nee. Hier een bakje van de baan en geven we de naaier aan het werk. We hebben correct waarom. Waarvan? Reportage. Waarom? Hoe de tijd van het hier. Tijd van dier, tijd van dier, wie van tijd van dier het is? Het is crisistijd. Kredietcrisis, economische crisis, klimaatcrisis, milieucrisis. Ze wil een beetje te afvallen, hè? Valt niks daar. Weet die hem voor hoeveel dat Jim hier oproeken? On eten, drinken en een flauwekul? Appie. Voor hoeveel boodschappen hast u verleden week hellen? Ja, koffie, haarslag, oranjekoeken, boter, suiker. Ja, ik heb eigenlijk geen idee, heiden, want ja, ik zet gewoon op rekken, hè. 200 euro, Appie. 200 euro in een week. Dat is meer dan 10.000 euro in het jaar. Oeh, wel een hele protte. Maar ja, van der Baan, wie maar toch eten? Ja, we kunnen net gewoon op een houtje bieden. Dan haak het dan het eerst hoe je hem komt. En weet die hem wel hoeveel had... Wat is dat? De bal is klaar. We gaan een ballenbakmachine. Ja, echt een lekkere vaste ballen. Roek je dat net? Ja, en dat net alleen van de baan. Het scheelt ik weer in de kosten van de baan. Ja, zo hoeven wij geen ballen meer te kepen. Dat is mooi. Ik bedoel, dat is een mooi begin. En Jimme? En wij? Ja, wat ken je hem zelfs bijtje? Een parretaartje? Jippels van het land. Nee. Wij zullen nu het pizza eten. Nee, vind je dat maar even. Niks pizza. Eigen makke ballen. Eigen makke jam. Eigen greens en eigen appels. Dat wordt uw menu in de toekomst. Klimaatcrisisbestendig. Dorsum en goedkoop. Goed woord, man, duur. Maar waar zwaar het toch van mijn gehaktbaltje? Oh, Eba, hey, zit hem net erin, want daar red ik mij. Nou, vergeet het maar, Appie. Geen sprake van. Nou, alle kikkers in de kronen, waar wachten wij op? Wij eten gewoon in de natuur. Onder ronen van het bos. Puur natuur. Natuurlijk. Is nou net riep. Oh, dames, je moet je er mooi bij. Kom maar bij. Kom maar. Ja. Nog een hele. Din? Ja, doe maar. En nou, ja, maar dan maak je nou in. Nou maak die pitjes er weer uit, Helly. Ja, nee, zo. Pak een peer, ik pak een peer. Ik heb er niet. Ruud Rossen? Ja. Dan blazen. Ja, bezig. Mooi. Ja, dat doen we erin, zeg. Ja. Oh, lekker kniesje. Ja, man. Oh, dat is een lekker kniesje, ja. Kom maar, go. Kom maar, bij Appie. Kom maar, go. Kom maar bij Appie, hè.
leefkanietje. Ah, best toen een leefkanietje. Maar zo, heb ik maar die zwart. Ja. Ja, maar ik ga eerder een gehaktbal beloofd. Mooi tuin, hè? Ja. Siepels. Ja. Oh, wat komt mij jouw stem bekend voor? Ja. Dit hobbytuin. Dit is een hobbytuin. Ja. Ja. Oh, dat doet me ook Dit is nog heel grauw. Nou, zie je die mooi hebben, dan ga je het meestal... Oh, wat heerlijk, kun je wat het lekker. spot maatje. Wel lekker, hè? Alsjeblieft. Maar het is eigenlijk wel schande, hè? Best zo'n leefkanietje. Daar is toch ook geen zin hoor. Nou, en heb je eigenlijk ook net. Hé, is wat we doen? Ik bedenk wel wat oors. U geeft me mooi een hakje en ik bedenk wel wat oors. Zo. Wat zie je dan al? Ja, dat doe ik hier. Hey, wat mooi dat het mocht, hè, van die boer. Ja, daar ben ik wel aardig van. Want we hellen hier wat bij. Ja. Ja, nou mooi. Hebben we nog meer? Ja. Wat een bolken. Dit is een mooi, hè? Ja. Mooi dicht. Zou jij dat wel? Nog mooi dicht worden, alsjeblieft. Nou, gruwelijk bedankt. Alsjeblieft. Echt, je hebt me een soort, Geniet jongen. ervan. Dank u wel. Zo. Nou get die kop gedragen. Ja, want er moest gehakt worden. Ik weet net. We zijn wel een heel mooie hen, hè? Ja, gehaktbal van een hen. Ik weet net. Nou, ik denk dat we wel hebben. Ja. Oké, op hoe zo. Hey Mieke, kom jij er even? Hé, beste oogst net. Ja, het is geweldig van hier. Ja, hè? Ja, altijd zinnen. De hele pul. Zo het nog doen. Prachtig. Ja, nou. Wat we van me hebben? Heerlijk. Och, hey, Alsjeblieft. Wolf. Nee, nou, jong. Steek je spijker bij. Oh, dank u wel. Heerlijk. Zo, kom maar, ja. Zo, dat gaat goed. Goed zo. Ja. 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 Oh, wat een mooie malkaas toe. Best een levenguide. Ja, ja. Kom maar, zo. Oh, beestje, wat doe ik nou? Dan schiet me in de malken. Wat maakt nou? Nou ja, hier, het is puur natuur. Dan wordt het zo wat dan net kruidschillen. Zo, begin mooi terug. Net weer, hè? Doe niks erom. Mooie guide, hè? Oh, zo'n brave guide. Ja, een protte malkiel. Nou, hier kan je wel mij vooruit. Ja, Master Shen. Hey, Master Shen. Mooi, hè? Ja. En lekker. Wat doen we hier? Jongen, uw graamjellen vanzelfs. Hier, hè, hier maak je ze de mol van om ballen van te bakken. Oh.
Ah, molenaar. De wienwal heeft Studio F. Ja, is ook zo. Ik kom eraan. Yo. Ja. Ja, je hoort eronder, Henk. Je hoort eronder met het koud. Goed zo, ja. Ja, het slag is dit wel, hè? Ja, ja. Ja, hoi, Mieke, mij Eerbelen. Hey, hoe gaat het? Best, jong. Ja, ik heb een kisten vol. Ik heb bjentjes, ik heb rede bieten, ik heb wortels, ik heb zelfs gladiolen. Ja, en twambaaien. Twambaaien? Twambaaien, bramen. Ik is lekker champagne. Ja, nou, mooi. Zeg maar, ik wil eens weten, hoe zit het met mijn gehaktbal? Een gehaktbal. Dit is zelfs een gehaktbal. Hoi. Nee. Mooi zonder vergis binnen de woorden. Een smoekske, een beetje grien, orangroen. Die leidjenboom, die... La la, de geel jongt en slaat. Nou, dit zijn we bij ze tegen. Ja, oké. Slaat het? Ja. Ja. Hoi. En bedankt, hè? Ja, graag gedaan. Tot kijken, hè? Wat is dat? Oh man, een kret vol met je hier. Ik heb wortels, ik heb siepels, ik heb zelfs bloem, gladiool. En even wat heb ik nog meer? Bien, kool. Ja. Nog appeltje? Oh, mooi, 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 mooi. Dit hoort net op, dit hoort net op. En de oor. Dan kijk eens in de kronen, wat maakt dat allemaal net wijzen? Mooi, 50 kilo mooi. Voor de beste bal. En die appels dan? Shit, I'll forget. Vergeet. Wat maken we dan hier met warm eten dan? Wat maken we dan hier met warm eten? Ah, Appie. Hé, wacht. Maar dat mol, ik heb een pizzamaatje. Hè, door dat van die grienten op. Ja, hou eens even. Hoe komt het nou met mijn gehaktbaltje? Ja, geen gehaktbal, jong. Ja, sorry, jongens. Er wie net één mooi beestje te vinden om te slachten. Jongens, het wordt een heerlijke vegetarische pizza. Ach, zuivel. Malken, boter, cheese. En dat vond die guide echt wel goed. Nou, Lekker eten, jongens. ja.
Ik zou zeggen, alle kikkers in de kronen, lekker eten. Ja. Hé? Ja. Ik ben mij dan wat ziek. Alle kikkers in de kronen. Worteltje, waar wil er een stukje wortel? Ja, ik wil een stukje baddel aan, hè? Nou moet ik even wat zeggen. Ja, en ik zeg dit net vaak, maar ik moet even zeggen dat ik best wel wies met je ben. En grutsk. Want dat je me in deze tijden, in tijden van crisis, enzovoort heen, bij steer bent. Om dit in één dag op het kleed te brengen. 20 uur half best, hoe zo? Blinde. Uitsturing. Wat? We hebben uitsturing nou. Hellen we nooit meer. We hier een kwartierlijn hier we in de loft wezen, man. Wat nou? Ja, wat nou? Wat betekent? En gauw, betekent wat? Nee, ik ga mijn camera nou wel in de auto. Hey, jongen, we hebben geen verbinding. Nou, jongen, wat was dan snel eten? Hier, de studio even aan de ruif. Alle kikkers in de kronen. Hebben we nog geen uitsturing gehoord? Ik ben bang van net van de baan. Ik ben... Weet je maar wat het kost? Weet je wat het... Dan missen we inkomsten. We missen reclame-inkomsten. Ja, nou, wie je dan moest weer te druk om dit al een keer te regelen. Wie je het eerst met 10 te nog een uitsturing te maken. Van de baan. Misschien is het toch maar beter dat we... Dat we gewoon WhatsAppen helden. Ja, natuurlijk. Zelfs. Ja, eten. Ben je nou toch?